In deze aflevering gaan we het hebben over duurzaamheid, sociale rechtvaardigheid en laaggeletterdheid. Een hele mond vol. Welkom bij Dommeland Live. Naast mij Mirjam Bemelmans en Marieke van der Velde. Welkom. Dankjewel. Begin ik bij Mirjam. Toen ik hoorde dat jij de politiek inging, dacht ik, is niks voor jou. Ja, ik heb er ook van tevoren niet lang over nagedacht. Ik dacht vanuit activisme hoor je dan, je moet in de politiek zijn. Ik had geen ervaring in de politiek, dus eigenlijk puur op die intentie ben ik erin gestapt. En? Ik denk niet dat ik een zuivere politicus ben. Ik ga echt voor de inhoud. Wat is een zuivere politicus? Ja, het woordje zuiver is even niet goed. Nee, maar je hebt mensen die echt genieten van het debat. En ik ben misschien niet zo goed in het debat, maar wel in mijn dingen afvragen. En dat aankaarten. Ja, wat vraag je aan dan? Hoe het gaat met ons milieu, hoe het gaat met of er een link is met onze gezondheid. Dat soort zaken. Ja, je bent raadslid van PvdA GroenLinks in Boksel. En dat betekent dat je, wat heb je zowat in je portefeuille? We hebben een kleine partij. In Boksel zijn sowieso meerdere kleine partijen. En wij pakken eigenlijk alles op wat sociaal is en groen. Maar daarnaast ook, je kunt gewoon niet op het moment dat er een weg aangelegd wordt of een nieuwe wijk, zal ik daar ook een oordeel over moeten geven. Maar dan leggen we het langs de meetlat die wij hebben voor groen en voor sociaal. Ja, en hoe gaat het in Boksel? Ik vind dat er zit veel in de pijplijn en komend jaar gaat er best wel veel gebeuren. Ja, nou, dan ben ik benieuwd wat natuurlijk. Wat voor mij belangrijk was, de groene kaart. Het feit dat mensen mee kunnen bepalen welke bomen waardevol zijn. Die zal volgend jaar van de grond komen. En dat is dan gekoppeld aan het bomenbeleid. Ja. En ja, daar heb ik echt... Er was nog al iets over te doen, de groene kaart. Die is verlengd op een gegeven moment. Hè? Want er was op een gegeven moment een datum. En terwijl niemand wist dat er zoiets bestond. Want de groene kaart betekent mensen in kunnen vullen van nou die boom die bij mij op de hoek... Ja, het is echt op basis van participatie, van welke boom vind jij belangrijk. Maar participatie moet je wel de mensen kunnen bereiken. Ja. En dat was eigenlijk niet zozeer het geval. Ja. Na een maand waren er nog geen 60 bomen op van de 3000 die we hebben. Dat is vrij weinig. Ja, dus dat was echt heel erg weinig. En daarnaast was het feit, ik had er aangekaart dat er een campagne moest komen, dat we beter weten waarom we bomen moeten waarderen. Iedereen weet of die last heeft van blaadjes of van dat soort zaken. En daar bomen zou voor willen kappen, dat is gewoon ontzettend zonde. We moeten eerst weten welke betekenis bomen over ons hebben. Ja, nou, vertel maar even. Nou, als je dan kijkt naar klimaatadaptatie, dat is eigenlijk een moeilijk woord voor het opvangen van al het water in de straten. En bomen hebben gewoon een enorme sponswerking. Bomen die hebben we nodig voor de zuivere lucht. Maar minstens hebben de bomen ook nodig om ons een beetje happy te voelen. Je fietst veel liever door een straat die groen is als één grijze betonnen bak. Ja. Is het in de zomer ook niet extra verkoelend om en groen om je heen? Het is verkoelend, wat ze ook wel hittestress noemen, maar dat is eigenlijk de verkoeling. In het groen is het minstens 7 graden kouder als in de versteende omgeving. Ja. Ja, nou, interessant. Als ik zou vragen welke 3 duurzame veranderingen zie je het liefst gerealiseerd worden in Boksel de komende jaren? Duurzame veranderingen? Ik denk dat we heel erg moeten gaan inzetten op energiebesparing. Dat komt nog te weinig uit de verf. En zowel bij het bedrijfsleven als bij inwoners. Het energie opwekken, wat gewoon ontzettend moeilijk is. Hier en wat ik nog zou willen zien is, dat is ook echt aan het gebeuren, het vergroenen. Er komen op de boomspiegels, dus eigenlijk de plek waar de wortels van de bomen zijn, mogen mensen die nou beplanten, echt veel meer beplanting. Dat is ook echt aan het komen. Ja, maar je zei net energieopwekking, dat moeilijk was? Ja. Snap ja. Ik niet zo. Dan moet je denken aan windmolens die er nog niet zijn en de vraag is ook of die kunnen komen. De zonneweiders die in de planning zitten.
Zon op dak. In Boksel zijn we daar best wel vooruitlopend op het gemiddelde van Nederland. Maar het bedrijfsleven kan nog meer op dak plaatsen. Zij het dat je op het industrieterrein hier veel daken hebben die de constructie niet aankunnen. Oké. Ja, nou, duidelijk. Nou, dan ga ik naar jou. Yes. En dan, het eerste wat mij opviel, ik kreeg een lange mail. Ja. Je bent van het taalhuis en je houdt je bezig met laaggeletterdheid. Klopt. En er staat allemaal taalfouten in. Nee, slaat je af met Brieke van der Velde. Community. Ja. Community, ja. Librarian. Klopt. Community librarian. Ik denk, nou, het begint lekker. Ja, in het Engels. Ja, zodat iedereen weet waar ik het over heb. Vooral de laaggeletterden. Ja. Ik denk dat je vooral community, weten veel mensen wel, dat het gaat om in de buurt en in de gemeenschap zijn. Dus ik zeg altijd, hè, de bibliothecaressen, die ken je nog wel van vroeger. Ja. Streng. Sst. Ja. En dat kan ik ook heel goed hoor. En die is in de bieb. En het idee is gewoon nu dat je veel meer naar buiten gaat. He, en dat ik dan in dit geval in Boksel ben om gewoon te kijken, hey, wat is er hier nodig? En wat is er in Boksel nodig? En hoe kan de bieb daar een invulling aan geven? Ja, je komt uit Den Bosch, maar je werkt in Boksel in de bibliotheek. Ja. En dat is het taalhuis. En ja, daar kunnen mensen terecht als ze vinden dat ze beter Nederlands willen leren. Ja. Ja, en dat kan op alle vlakken. Ik heb veel contact met mensen die niet in Nederland geboren zijn. Voor hun zit het vaak echt wel op een stukje oefenen met praten en ook de angst om te praten. Wij bespraken net al eventjes dat jij in Seelissen bent geweest. Ja. Dat mensen daar. Ja, daar worden heel veel verschillende talen gesproken. En dat zijn mensen die buiten Europa komen en dan via bijvoorbeeld het Oostblok. En dan hebben ze niet de verplichting om hier Nederlands te leren. Dus er worden heel veel talen gesproken. En dan als eerste taal slecht als gemene deler Engels. Ja, ja. En ik merk nu, hè, ik ben hier sinds augustus, dat er mensen komen bij mij, hè, met de wens om beter Nederlands te leren. En dan vraag ik ook van, wat is voor jou de belangrijkste reden om Nederlands te leren? En dat er toch echt veel mensen zijn die dan zeggen van, ja, maar ik wil zo graag gewoon een praatje kunnen maken. En ik wil mijn buren uit kunnen nodigen voor de thee en dan even kunnen kletsen samen. Dus hè, dat is wat er plaatsvindt, maar je hebt ook laaggeletterdheid. Dus ook voor mensen die hier in Nederland geboren zijn, dan is praten meestal niet het probleem. Zeker in Boksel niet, denk ik, zo als ik mensen nu ken. Maar dan gaat het veel meer om lezen en schrijven. Dat gewoon heel veel moeite kost. En daarmee ook vaak je computer bedienen, je tablet bedienen, met je telefoontje iets doen. Ja, de mensen komen een beetje naast de maatschappij te staan natuurlijk, als je niet goed kunt lezen. Nee, je hebt gewoon wat minder grip op de wereld om je heen. En dat zorgt wel ervoor dat je wellicht een beetje verloren voelt. Maar Mirjam, heb je enig idee hoeveel Nederlanders er boven de 16 jaar moeite hebben met lezen? Ik wist het niet, maar ik heb het vanmiddag opgezocht. Ja, en dat was de eerste vraag die ik aan Marieke stelde. We hebben een stiekem voorgesprek gehad. Nee, maar het was ook wat in mij opkwam van welk percentage is het nou? En het was schrikbarend hoog. 2,5 miljoen lastig. Ja, ja. Ja, 12% van Dus 1 op de 6. Ja. Ja, en dan gaat het niet alleen specifiek om lezen en schrijven of praten van het Nederlands, maar dus ook om, kan je goed met je telefoon omgaan? Kun je goed met cijfers omgaan? Hè, er zijn heel veel, als jij met de trein moet dan, of de bus en je moet zo'n tabel lezen, dat is ook niet voor iedereen vanzelfsprekend. Of voor heel veel mensen niet vanzelfsprekend. Ja. Ja. Want ik dacht straks aan het woord analfabetisme, ja. Maar dat heeft puur met lezen te maken dan. Analfabetisme is echt als je niet, ook in je moederstaal, niet kan de letters niet kent. Dus niet kan lezen en kan schrijven. Laaggeletterd gaat eigenlijk over de onvoldoende vaardigheid om goed mee te kunnen doen. Zou daar dyslexie ook onder kunnen vallen? Dat is een goede vraag. Had ik moeten stellen? Ik niet precies het antwoord op weet. Ik denk, ik denk het wel. Ongeacht het welk woord je eraan geeft, moet gewoon iedereen zich voldoende vertrouwd voelen om. En je wordt nooit overal expert in, maar dat je gewoon genoeg manieren hebt om jezelf te kunnen redden. Ja, dat. En hoeveel dagen zit je dan? Ik ben 4 dagen in de week aan het werk. Sowieso in de bieb, maar dus ook in de omgeving.
In de omgeving? In de omgeving van Boxtel. Dus, okay. Op andere plaatsen doe je hetzelfde werk? Ja, nee, ik doe niet hetzelfde werk, maar ik zoek gewoon ook contact met, bijvoorbeeld in de Walnoot zijn er activiteiten. Ja. En om daar eens te gaan kijken, wat doen we daar. We hebben ook activiteiten voor het gezin in de kinderboerderij bijvoorbeeld. Daar is voorleestijd in de wijk voor ouders of grote mensen en kinderen. Ja. Dus dan zoek je de mensen op eigenlijk? Ja. Want niet voor iedereen is het even makkelijk om die drempel over te komen van... En misschien in een groep dat het ook gezelliger is. Hoe bedoel je dat? Dat als een groep mensen die laaggeletterd is bij elkaar komt, dat het ook makkelijker. Nou, ik was vandaag, we hebben een aantal spreekgroepen inderdaad, hè, waar het ook vooral om de gezelligheid gaat. En ik was vandaag bij, we geven een cursus Klik en Tik. Die wordt gegeven door een hele enthousiaste vrijwilliger. En dan is iedereen eigenlijk op zijn eigen tempo, mag je daar leren en oefenen. Maar wil je me even helpen? Klik en Tik? Klik en Tik, ja, Klik en Tik. Klik en Tik is een basiscursus. Computer, denk ik. Ja, om te gaan met je computer, je tablet of je telefoon. Okay, ja. Maar wat doe je dan precies? Jij komt dan binnen? Nou, ik ben verantwoordelijk voor het aanbod. Dus ik zorg dat er de juiste mensen op de juiste plekken zitten. Dat mensen het aanbod ook weten te vinden. Dus ik ben heel blij met deze uitnodiging. Ja. Dat de mensen ook weten dat je bij de BIEB dingen kan leren. Ja. Digitaal. Maar jij maakt alleen de connecties. Jij leert de mensen niet zelf. Dat doen we met name door vrijwilligers. Oh, oké. Ja. Klopt. Ja. Wat ik wou zeggen van gezellig. Dat het ook al zit iedereen daar zelf achter zijn computer iets te doen. Het heeft toch gewoon je bent toch samen gezellig iets aan het doen. En in de pauze is er koffie, een koekje, praatje maken. Ja. En vrijwilligers, waar moet ik dan aan denken? Vanochtend heb ik met Michel gezeten. Die heeft de achtergrond in het onderwijs. We hebben ook wel een leuk voorbeeld, vind ik. Iemand die heeft zelf hulp gezocht bij Contour de Twern. Vanwege de administratie. Maar die was wel heel goed met taal. Dus die kwam daarnaast als taalmaatje, noemen we dat. Ja. Kun je gematcht worden aan iemand die graag beter Nederlands wil leren. Ja. En dan is de vrijwilliger gewoon iemand die op een andere manier ook hulp zocht. Er is ook sprake van onwetendheid. Dus het kan makkelijk dat in jouw omgeving iemand is. Dat zijn denk ik bijna 5000 mensen hier in Boxtel die... Ja. Eigenlijk onvoldoende Nederlands kunnen. Ja, ik heb daar een filmpje van. Ja. Ga even naar kijken. Ken je ook mensen die moeite hebben met lezen en schrijven? Ik heb volgens mij niemand ontmoet, nee. Nee. Je kent wel iemand. Dat ben ik. Wacht even. Ben jij? Ja. Wauw. Ja. Dan ken ik hem wel ondertussen. Dat ben jij? Ja. Oké. Je weet wel nog, als bijvoorbeeld aan de telefoon of dan zeg je even, schrijf jij het even voor me op, ik ben bezig of zo. Ja. Ja, dat wel. Ja. Ik ben blij dat je het weet, hè. Na 20 jaar stiekem. Ja, die mevrouw zegt dus 20 jaar met haar vriendin. Ja. En dan hebben ze allerlei manieren. Waarschijnlijk om te zorgen dat ze het niet zelf hoeven op te schrijven. Je leert er gewoon omheen werken. Er zit zoveel schaamte ook op. Een man in de bibliotheek heeft ook pas na zijn pensioen leren lezen. En dan gaat er dus wel een wereld voor je open. Ja, want de meeste mensen denken misschien komen vooral allochtone mensen. Die weten me wel het beste vinden. Het is natuurlijk ook eigenlijk veel logischer dat als jij ergens, als wij nu met z'n allen naar Griekenland verhuizen, dat is het helemaal niet raar dat wij daar zeggen van joh, leer mij dat alfabet en leer mij de Griekse taal. Ja. Maar als jij hier opgegroeid bent, om dan toe te geven van ja, weet je, ik kan het gewoon niet. Ja. Vanuit vroeger was het natuurlijk ook dat mensen zeiden dat je dom was dan. Misschien is het nu ook nog wel eigenlijk een groter probleem, om de maatschappij gaat gewoon enorm snel. Er is een enorme hoeveelheid van informatie. En dan val je eigenlijk ook eerder door de mand. En het is technisch moeilijker om je mobiel te doen. Het zit net er vast. Vroeger kon je nog gewoon overal naar de balie. Ja. En nu moet je inloggen. Ja, dat is heel lastig. Er was een van die zo'n meneer, die andere man, die kwam er ook achter, een vriend van hem. Zei, ja, nu begrijp ik waarom je mij altijd niet appte, maar voiceberichten insprak. Terwijl ik dacht, jongen, is allemaal zo lastig. Typ het even. Ja. En dan zei die man, nee, dat vind ik veel makkelijker, maar hij kon niet schrijven. Nee, en je hoeft niet meteen Shakespeare te worden, hè? Maar ik zeg het, je kan ook gewoon op je eigen tempo kleine dingetjes
ja. leren. En ik denk dat het zie hier wel wat een opluchting is als je het al gewoon deelt. Ja. Dat je weet dat je niet de enige bent. Dus ja, als mensen kijken... Ja, welkom. Ja. Kom er mee naar buiten, ja. Blijf er niet mee zitten. Ja. Ja, je kan, ik zeg, mijn gegevens staan op de site, maar dat is dan altijd weer lastig, hè? Ja, maar, community librarian, ja. Dat is helemaal geen probleem. Nee. Maar ben jij dan niet gewoon eigenlijk de buurtbiep? Ja, op een bepaalde manier wel. De buurtbiep 2.0. De buurtbiep. Ja, ze zijn wel. Buurtbiep. De buurtbiep. Ik zal het aan mijn baas doorgeven, ja. Of dat niet een betere... Nou, ik zou wel voorstellen... iets Nederlands van te maken, ja. Ja, toch? Dat is een hele goede tip. Ja, ja. Dus ja, mooi. Mirjam, jij bent ook lid van de commissie Schoon Water. Klopt, ja, bij het waterschap, ook in de politiek. Ja? Ja? Wat doe je daar precies? Schoon water gaat eigenlijk ook over vuil water, vervuild water. En vervuild water dat door de huishoudens wordt vervuild of door de bedrijven. En dan gaat het naar de rioolwaterzuivering. Hier in Boksel staat toevallig een van de 8 rioolwaterzuiveringen van waterschap De Dommel. Ja. Ja. Je bent kort van stof vandaag. En hier staat ook het waterschapshuis, toch? En hier staat het waterschapshuis. En dat gaat eigenlijk over het gebied van De Dommel. Dat is ongeveer de helft van Eindhoven tot de helft van Tilburg. En alles wat daartussen zit, dat hele stroomgebied. Ik heb een vriendin die werkt bij het waterschap. En die heeft, vind ik, een heel leuk weetje. Want de meeste waterschappen hebben een dijkgraaf. Ja. Behalve de waterschap De Dommel, die heeft een watergraaf. Omdat Dommel geen dijken, of omdat het gebied geen dijken heeft. Wij zijn het enige waterschap zonder dijk. Zo, wat een nieuws. Dat is voor de triviant of de Bokstelse quiz. Ja. Ja. De watergraaf, ik wist het niet. Ja. We hebben een watergraaf en geen dijkgraaf. Omdat wij geen dijken hebben. Dat is inderdaad het antwoord. Maar ja. Ja. Maar het water, jij zult vast in gedachten hebben, nou, het gaat helemaal niet zo goed met het water. Het gaat ook inderdaad niet goed met het water. Wat jullie misschien in het nieuws hebben gehoord, de KRW, kaderrichtlijn water. Dat is eigenlijk een Europese norm waar we eind 2027 aan moeten voldoen. En het ziet er nu naar uit dat Nederland daar niet aan gaat voldoen. En van wie moeten wij daar aan voldoen? Het is een Europese norm en wij hebben eigenlijk als Nederland zelf, hebben we daar de regels voor opgesteld. En enerzijds zijn we afhankelijk van het water dat via België of Duitsland Nederland binnenkomt. Maar dat wordt gemeten hoe vervuild dat is. En we hebben een verantwoording voor als het weer zeg maar naar de zee stroomt. En dat daartussenin, daar zijn we voor verantwoordelijk. Ja. Het gaat denk ik ook om verantwoordelijkheid voor je eigen leefgebied. Gewoon. Ja. Hè, los van de normen en de regels. Dat je het ook voor je We willen gewoon kinderen, schoon water hebben. Ja. Ja. En dat er toevallig een norm aan hangt. Relatief goedkope. Ja. Maar als die norm er niet aan zou hebben gehangen, dan zouden we niet zo in actie komen. Dus in die zin ben ik wel heel erg blij met die norm. Ja, maar wat houdt het precies in wat je daar doet? Wat doe je precies daar? Het is eigenlijk precies hetzelfde als een gemeenteraad. Bij een gemeenteraad weten veel mensen, je hebt wethouders, het college van BMW met de burgemeester erbij. Je hebt de raad die democratisch gekozen is. En bij waterschap is dat eigenlijk hetzelfde. Daar heet de burgemeester watergraaf. Daar heb je algemeen bestuursleden. En dat zijn eigenlijk de raadsleden. En je hebt dagelijks bestuursleden en dat is het college. En ik ben dus een van die algemeen bestuursleden. En ik zit daar bij Water Natuurlijk, dat is in het waterschap eigenlijk de grootste politieke partij. En de partij heet Water Natuurlijk, dat verklapt al heel erg veel. En waar we nu met z'n allen mee bezig zijn, dat is eigenlijk met de transitie. Ik ben al zelf heel lang met de transitie bezig en voor mij kan het niet snel genoeg. Maar wat heel erg belangrijk is, dat we eigenlijk iedereen meenemen. En wat we nu aan het doen zijn in het waterschap, is eigenlijk iedereen vertellen van transitie, je kunt er niet voor of tegen zijn, maar het is gewoon aan het gebeuren. En om iedereen dat duidelijk te maken, dat kost tijd. Enerzijds hebben we die tijd niet, maar die tijd hebben we toch nodig om vervolgens zoveel mogelijk mensen mee te krijgen, zodat we toch ons landschap anders kunnen gaan inrichten. Ja, maar nou hoor ik de mensen denken, tegenwoordig veel mensen die zeggen, ja, hey, we moeten weer voldoen aan allerlei normen, daar gaan we weer. Ja. Ik bedoel, wat wil je tegen die mensen zeggen? Die mensen denk ik niet dat aan de KRW denken, maar bijvoorbeeld mensen die gewoon, bijvoorbeeld de landbouw is een heel moeilijk issue.
Daar is een kleine groep agrariërs die echt al in de gaten heeft van we gaan om. Die zijn bijvoorbeeld al 20 jaar bezig met biologische landbouw. En er is een groep die zegt, die heeft nog moeite met meegaan. Maar er is ook een groep boeren die nu gewoon ongelooflijk veel last heeft dat de weilanden onder water staan. En helaas, maar dat is wel een manier om in gesprek te gaan. En waar het waterschap nu mee bezig is, is eigenlijk de beken die weer recht getrokken zijn, om die te laten meanderen. En dat gaat dan... meanderen is... Ja, dan gaat het weer kronkelen en dan heb je meer ruimte nodig. En wat nu ook wel weer een vraagstuk is, we willen van alles met die grond. We willen er energie uithalen of opzetten, we willen erop bouwen, maar water heeft toch de hoogste prioriteit. Oké. Okay. Nou, over hoge prioriteiten gesproken, dan kom ik weer bij jou. Jullie werken natuurlijk als bibliotheek zijn er samen met allerlei andere instanties. Zeker, daar zijn we heel blij mee. We werken samen met Contour de Twern, bij veel mensen wel bekend. Ik werk met een andere rol heel veel samen, die begeleiden... Roel de Losse Hooyas. Ja, die begeleiden vrijwilligers. De taalvrijwilligers noemen we ze. Dat zijn er bijna 40. Zo. Dus die zetten zich echt in om... gewoon met z'n allen... ik denk wel, het begint met taal. Om de Bokselse maatschappij een beetje mooier te maken en dichter bij elkaar te krijgen. En we proberen nu ook samen steeds meer initiatieven te ontwikkelen om de taal nog dichter bij de mensen te brengen. Ja, zoals? Nou, er komen steeds meer ook avondspreekgroepen waarin mensen 's avonds bij elkaar kunnen komen. Dus er is nu veel, is nog overdag, maar het is natuurlijk toch voor veel mensen gewoon lastig, omdat je toch moet werken of zorg voor de kinderen hebt. 'S avonds is misschien je partner thuis. We willen heel graag een kookgroep opstarten. Want koken, daar komt alles in kijken. Je hebt recepten, dan heb je getallen en het gaat over lekker eten en samen iets doen. Zie je al helemaal. Ja, we zijn nog op zoek naar een geschikte locatie. Oh, ja, naar een Nou ja, dat mag ook. Maar, er is een prachtige locatie in Boksel daarvoor. Op de Kleine Aarde, de plaatsen. Oh, nou kijk. Er is nu op vrijdagmiddag een kookgroep gestart. Met koken wat eigenlijk de directe omgeving biedt. K-O-O-K neem ik aan. Ja. Okay, ja, ga door. En ik zou zeggen, na de uitzending gaan we eens even kijken wat we daar kunnen doen. Ja. Oh, fantastisch. Ja. Nou, maar dat is dus wel, ik zeg, het leuke van Boksel vind ik dat je... Ik ben met mijn integratie in Boksel, met mijn inburgering bezig. Ja. Hoe snel mensen bereid zijn om mee te denken. Oh, ik weet dit nog wel. En zou je die eens moeten vragen? Dus dat, ja, ben wel blij dat ik hier met open armen ontvang. Merk je dan dat het andere Bokselaren anders zijn dan Bossenaren? Of? Daar doe ik verder geen uitspraak over. Ja, dus. daar ga ik me niet aan wagen. Ja, oké. Okay. Nee, daarmee geef je het antwoord al eigenlijk. Ja, ja. We werken ook heel veel met SeniorWeb samen als het gaat om digitale dingen. Die zitten hier in het hobbycentrum. Dus de vrijwilligers die bemannen daar een digitaal inloopspreekuur wat we hebben. We hebben ook een café waar zonder drank, maar met computers. Waar mensen terecht kunnen. Dat wordt vanaf medio november, doen we dat op donderdagmiddag. Waar je gewoon zelf ook lekker aan de slag kan om gewoon eens te oefenen. Mm-hmm. Met iemand erbij die je kan helpen als het misgaat. Ja, kun je een voorbeeld noemen? Ik zit net even te kijken. De digitale wereld. Kijk, ja. Ik begrijp dat mensen niet goed kunnen lezen. Maar wat kom je nou tegen in de digitale wereld waarvan je denkt, hey... Ja, heel veel dingen. Maar het eerste wat nu in me opkomt is, we hebben hier ook het JBZ. Daar hebben ze nu de manier van aanmelden voor je afspraak hebben ze veranderd. Dus je moet inloggen met je DigiD en dan kun je zien wanneer je een afspraak hebt en met wie. En dan moet je dat in de gaten houden. Ja, het is misschien al spannend dat je naar het ziekenhuis moet. Dus als je dat stukje nou een beetje in de vingers krijgt. Ja, misschien met mensen oefenen. Ja, dus dat kan. We hebben cursussen ook hoe werkt DigiD. Maar daarnaast kan je dus ook gewoon zeggen van, nou, ik wil dat goed leren. Ik ga gewoon een paar keer naar het café toe. En dan doe ik dat onder begeleiding. Zeg maar, ook gezellige dingen. Ik doe dat stiekem zelf ook, maar oudere mensen ook. Als je gaat fietsen met het knooppuntnetwerk. Daar heb je fantastische apps voor. Maar ja, dat is misschien ook nog even spannend om uit te zoeken hoe dat werkt. Ja. Nou, dan kan je ook bij ons komen van, nou, ik wil daar eens even rustig voor gaan zitten. In mijn eentje raak ik te snel, ingewikkeld, laat maar zitten. Nou, dan kun je gewoon samen daarmee aan de slag. Ja.
Ja, heb je briefje helemaal afgewerkt? Of? Je ziet mij zo kijken. Nee, ja, ik heb 100 andere voorbeelden ook niet op dit briefje staan. Maar wat ik wel denk nu, als het gaat over digitaal, de tijd van de zorgverzekering uitkiezen komt er weer aan. Okay. We kunnen natuurlijk als BIEB of als vrijwilliger niet zeggen welke zorgverzekering je moet nemen. Nee. Maar we kunnen wel samen kijken van hoe kan je nou makkelijk iets vergelijken. Welke site kan je daarvoor gebruiken? Ja. Welke informatie? Ja. Heb je vrijwilligers nog nodig? Altijd. Altijd. Ja. Ja, we zijn enorm op zoek naar taalvrijwilligers die samen met een taalmaatje aan de slag willen. Krijg een taalmaatje een, is? Is iemand die graag beter Nederlands wil leren. Goeie. Oh, dat is een taalmaatje. Ja. Ja. Okay. Ja. Of het is maar net de een die vraagt en de ander die doet het aanbod. Language en, buddy, taalmaatje. Ja. Ja, exactly. Ja. Ja. Dus als je dat doet, als je dat interessant vindt, dan krijg je ook een cursus van onze opleiding. Ja. En dan koppelen we je aan iemand waarbij we ook, sorry, ja, ook hopen dat er een wisselwerking ontstaat. Ja, doen jullie ook wat met van die bibliotheken die... boekenkastjes bij mensen aan huis? Wat we doen, nee, daar doen we op dit moment... Maar dat is misschien leuk. Hè, want dan, daar is al een behoefte bij die mensen, een interesse in taal. Wat we wel hebben is bibliotheek aan huis voor mensen die niet goed meer naar de bibliotheek kunnen komen. Dat we de boeken thuis komen brengen. Oh, dat is wel... Zonder dat daar extra kosten aan... Voor dat is wel heel fijn. Ja. En gaan we even verder met het notenbos. Het notenbos, vertel daar eens iets over. Daar zit je ook middenin. Ja, ja, ja. Ja, dat is eigenlijk ook een vorm van transitie van de nieuwe landbouw. Maar wat we daar heel erg graag willen is iedereen daarbij betrekken. Het wordt een openbaar bos, het is eigenlijk een buurtbos. Zo zou je het wel kunnen noemen. Dat is noemen. Een stukje land. Ja, de bomen moeten nog groeien, dus er staan er wel struiken. En het wordt een notenbos. Ja, noten vanwege de eiwittransitie. We gaan met z'n allen minder vlees eten. En eiwitten zijn een goede vleesvervanger. Eiwitten zitten in noten. Maar we gaan ook een aantal bomen planten waarin het blad heel veel eiwit zit. En dat is bijvoorbeeld de lindenboom. Dus moeten we dan lindenbladeren gaan eten? Ja, linden als slag. Maar dan kunnen wij in de kookcursus weer aandacht besteden. En wie weet welk internationaal recept er is met lindenbladeren. Dan wordt het nog... super gezellig en lekker, ja. Ja. Het is een stukje grond wat ook bij de Dommel ligt. En het is een vrij nat gebied. Dus ik kan ook helemaal meepraten met landbouw en natte voeten. Ja. Dus, en daar is ook een noten, het notenlied. Gaan we even een stukje van... Dus zo breng je het notenbos onder de aandacht. Ja, we gaan ook komende maand, komt er weer een klas, bomen planten. Want we willen natuurlijk eerst de jongeren daarbij betrekken. En we werken met best wel een groep vrijwilligers, een groep van 20 vaste mensen. En ja, ook november, december zijn echt de plantmaanden. We hadden het net over vrijwilligers. Ik zou zeggen, iedereen die bij ons wil komen planten, ja. Eigenlijk hebben we het doel om weer 1000 bomen erbij te planten. Ik zeg, ga met je taalmaatjes. Ja, bomen planten. En praat Nederlands van ik, boom, plant, water. Praat mee. Maar dat is voor veel mensen, lang niet iedereen is zo studiebol. Hè? Dus dan is het veel leuker om iets te gaan doen samen. Ja. En dan, Nee, maar we hebben al een vluchteling gehad, we hebben ASML gehad. Ah, ja. Dus, maar ik zou zeggen, dan moeten we het maar eens even over bomen. Hey. Dat wordt goed. Even kort, hoe zit het met de financiën? Waar haal je het geld vandaan? We hebben ontzettend goed nieuws. Er zijn mensen die voor ons de grond kopen. En in december wordt echt het koopcontract afgesloten. En het is gewoon heel bijzonder om dat mee te maken. Het zijn twee jonge vrouwen die een stichting hebben opgericht om land te kopen van mensen die het moeilijk kunnen financieren. Okay. Nou, en wij hebben een stichting opgericht en we hebben het vruchtgebruik van dat stukje. Dus ontzettende geluksvogels dat dat allemaal kan. En daarnaast subsidies om de hagen aan te planten. Brabants Landschap heeft subsidie gegeven. Waterschap heeft subsidie gegeven. Super. We hebben net de crowdfunding afgesloten.
En ja, ongelooflijk, maar we hebben dik €4.000 gehaald. Dus het verlanglijstje met bomen kunnen we echt gaan verwezenlijken. Ja. En daarnaast gaan we eigenlijk heel veel bomen planten, dat eigenlijk een soort vriendschapsbomen, voedselbosbomen, die zijn best wel duur. Dat is enerzijds de kant van de medaille en de andere kant van de medaille is, bomen willen gezelschap. En die willen gezelschap van pioniersbomen in Wilgenberg. En die groeien heel erg goed op arme grond. En wij hebben nu slechte grond. Dus we gaan die pioniers die gaan het pionierwerk verrichten samen met de nieuwe bomen. Nou, interessant. Ja, we zijn door de tijd heen. Jouw de laatste vraag over 10 jaar. Wat doe jij dan en hoe zit het dan met de laaggeletterdheid in Boksel? Ik hoop dat ik dan niet meer nodig ben en op een hele andere plek iets moois aan het doen ben. Maar wat ik vooral hoop is dat iedereen zich vrij voelt om zichzelf te blijven ontwikkelen. En het hoeft niet, je mag ook best wel eens een jaartje met me hebben, een leven lang ontwikkelen heet dat. Het is alsof je elke dag weer iets nieuws moet, alsjeblieft niet. Maar dat je in ieder geval als je denkt van, oh ik wil of ik loop ergens tegenaan, dat het gewoon vanzelfsprekend is. En dan vind ik dat de bibliotheek wel een hele mooie plek om daar binnen te lopen. En je daar... Als mensen moeite hebben met lezen, kunnen ze de bibliotheek binnenlopen. Ja. Maar wat kunnen ze nog meer doen? Je kan ook zelf aan de slag. Er is een landelijke site oefenen.nl. Oefenen.nl, ja. Oefenen.nl. Ja. Mm-hmm. Maar ook daarvoor is het natuurlijk super fijn. Ik heb elke maandagochtend tussen 10 en 12 spreekuur. Dus je kan gewoon bij mij terecht. Vind je het spannend? Je mag ook altijd mij appen of de bibliotheek bellen. Inspreken. En iets inspreken. En je een voicebericht sturen. Je kan ook, hè, als je contact hebt met bijvoorbeeld Contour de Twern of het welzijnswerk, wijkmakelaars, die kan je allemaal gewoon... Het belangrijkste is, mensen blijven niet thuis zitten als je problemen hebt met lezen. Het is zo simpel, de eerste stap is niet zo moeilijk. De eerste stap is denk ik echt zo spannend. Maar het is wel meer dan het halve werk. Ja. En daarna gaan we gewoon samen kijken wat Oké, je bent door je lijstje heen? Ik ben zeker door mijn lijstje heen, Roel. Dankjewel. Ik dank jullie hartelijk voor jullie komst. Ja, bedankt voor de uitnodiging. Geen dank, graag gedaan. Fijn en dan bedank ik u voor het kijken en dan zeg ik tot de volgende keer.